Onze vriend Lex, de stagiair van Boulevara, heeft dus zijn uiterste best gedaan om iemand voor de gek te houden. In dit geval zelfs Hans Teeuwen. Zou die Hans Teeuwen nou zover krijgen om gek te worden, om een leuk gesprekje aan te koppen? Misschien wil hij wel 40 dagen zonder snacks, wil hij er wel aan meedoen. Volgens mij was de basis van het verhaal dat er in de krant verscheen dat hij de minst populaire cabaretier op dit moment van Nederland was. Nou, dan is er toch een reden om te bellen. Maar Lex komt toch niet door het panzer van Hans Teeuwen heen? Dat kan toch bijna niet? Of zou het Lex gewoon lukken? Ja. Hoi, je spreekt met Petri hier van Vara TV Privé. Hoe kunnen we... Weet je, ook alweer? Petri. Petri? Petri. P-E-T-R-E. Petri. Petri. Oh, daar hebben ze ook maar mooi mee opgezadeld. En je achternaam? Jansen. Ja, Petri Jansen. Je klinkt ook heel jong. Je bent volgens mij nog in je tienerjaren of zo. Ja. 16, 17 of zo. En je komt ook uit het zuiden. Maar nou, dan heb ik je toch al behoorlijk in kaart gebracht eigenlijk, toch? Ja. Nou ja, we hebben een onderzoek gekregen van Intermarkt GFK. Dat is moeilijk. En daarin, ja, bent u niet zo... Maar op welke manier zou ik jou dan wel een serieuze vraag kunnen stellen voor ons programma? Ja, nou, je hebt wel goed taalgebruik, vind ik. Ja? Nu moet jij. Hey Jude. Nee, je moet wel met melodie. Hey Jude, doe maar. Hey Jude. Nee, het is hey, la la. Wacht, ik ga even bij de piano. Kan ik de tonen voor je spelen, snap je? Hey, Jude. Dit werd absoluut niet toonvast. Op welke manier zouden wij jou wel kunnen benaderen voor ons programma, Hans? Want het is allemaal leuk en aardig. Met joie de vivre. Joie de vivre? Ja, je moet meer joie de vivre erin leggen. Joie de vivre. Nou, verder nog iets? Nee, Hans, dankjewel. Of anders nog iets, zeggen ze dan altijd, hè, denk ik. Of anders nog iets. Of ze zeggen Hans, anders nog iets. Yeah, I'm on to you, you little motherfucker. Hey. Maar ik ga weer verder. En we gaan, want ik ga denk ik een beetje dansen. Oké, jong. Sometimes you win, and? Sometimes you lose. Heel erg goed. Oké, zet hem op, hè. Doei.